Maar die zit de peesje nog net? Ja, nee, maar die is ook klaar. Oh. Even wat aan het wachtje, want daar zit hij in de peesje. Maar wie ben je bij de bregen van Westergeest, waar het nogal gebroekelijk is dat je er altijd een protte melkbustenbroek worden met het gebit zitten. Op de bregen staan ik een protte meesting te zien. Vastzitten die doet nou de gulpvest. Ik zal even het wat aan wegje. Nee, shit. Nou. Goeie. Goeie. Sponsoring. Zit er vast? Ja. Hoe gaat je? Ja, best. Hoe laat ben je van hem omgang? Hoe joh? En hoeveel bussen heb je dit hier? 24. En tot hoe laat je hem terug? Ja, dat horen wij jou of jou horen. Gaan we een mooi stukje muziek in de tent heen? Waar komen we dan? Naar alle jaren Gaatse Bosman en Ja. Ja. Mooi stukje muziek. Ik ga even terug naar de oorwagen en dan krijg ik even een ticht. En dan gaan we tolboek even terug. Wat voor kanonnen hebben we al hier? Want je hebt maar net alleen nog gewone melkbussen, toch? Ja, ik heb hier mijn gas en zuurstof. En waar staat die? Die zit daar bij de been. Ben je al bijna klaar? We kleren om ze uit te voeren? Zei je? Ben je al bijna klaar om ze weer uit te voeren? We gaan die gas en zuurstof binnen 4 minuten. Dan gaan we Zullen we eens even demonstreren? zo met een demonstratie doen? Nou, doe maar even een demonstratie. Ik ren even achter de heren hoor. Ik heb wel merken trouwens dat het bier hier goed proeft, want de kratjes die ben aardig leeg. En de protten hier die praten met dubbele tongen. Maar ja, dat jij er een beetje bij. Hè? Het is altijd die, maar dat kennen. Ik weet van de morgen in mijn eigen dorp, Harkema, en dat zie ik even te zien. En dat wie om een uur is, nou, krijg ik wat verhalven. En toen zitten ze er ook al lekker al om een bierke. Maar ja, het is altijd die, dus dat moeten we bij kennen. Even zien. Ik krijg een demonstratie, we staan bij een gasflessen. Of een zuurstoffles, ik weet niet wat zij dan ook krijg ik alweer. Komt er, dan draai ik even mijn koptelefoon dicht. En daar komt best een knal van Ali ook. Af. Ik zet even de chain hier, René. En wat doe je nou precies? Ja, er is een beetje gas in. Ja? Ah, en een beetje zuurstof. Nou, goed, dus er komt een mooie knal van af. En hoe lang mag ongeveer wacht je op zoiets? Ja. 30 seconden nog. Oh. Nou wordt hier even aan de wachtje. Ik draai ondertussen mijn koptelefoon even dicht, want ik... nou ja, Ronje krijg ik al aan toe kanaal dat de echo flink. En al die heren die hier rondrennen, nou, die hadden de koptelefoon op de... Dat ik al hierop heren. Iedereen die troet de vingers in heren. Nou, het vuurtje door, dan komt er. Denk ik. Nou, dat komt voor mij in de studio zo wat ik wil jaren. Dat wie een flinke knal. Nou, dat wil ik wel jouwen. Komt er nog een? Daar komt nog een. Ze had de lol erin. Nou, wie wacht je nog even? Dan komt er nog even een aan. Ondertussen worden de melkbussen achter mij gevuld. En die worden straks ik weer al je afgevoerd. En dat binnen 24 op mijn riegers had er krijg zij. Dus dan kunnen we dat nog even mooi meepakken. En dan gaan we weer terug naar de volgende. Het is net al jongen. Hey, daar zie je een protte meesting op een bregen. Dus je stikt elke keer hoor. Yes! En, hoe leuk is het? Oh? Hoe leuk is dat? Ah, heel leuk natuurlijk. Ja, yes. Maar wat is er nou precies zo leuk op? Oh, beliksem, nou dat weer er weer. Zo, denk je de melkbus? Lijkt wel eens een computerspeeltje. Gooi.